We hebben meer nieuws, want we spraken gisteren met Melvin Mac Seintje. Hij werkt al 40 jaar voor openbare werken, weet alles over de infrastructuur van Curaçao. En eerder deze week was er een uitspraak van de rechter over hoe je je moet gedragen op de rotondes. Dat zorgde voor bevreemding bij Seintje. We vroegen hem naar het beleid over rotondes en ook over de infrastructuur in het algemeen hier op Curaçao, omdat hij al meer dan 40 jaar voor de overheid werkt. Melvin Mac Seintje, welkom. Meer dan 40 jaar ervaring in de infrastructuur van Curaçao. Hartstikke mooi, daar gaan we het zo over hebben. Deze week was er een uitspraak van de rechter over rotondes. En we hebben allemaal te maken met rotondes op Curaçao. Maar het lijkt erop dat nog steeds niet duidelijk is wat je op een rotonde wel of niet mag doen. Hoe kan dat en wat is er aan de hand? Ja, ik weet dus zelfs niet wat er aan de hand is. Kijk, we hebben 20 jaar lang eigenlijk uitgelegd hoe je een rotonde moet... in een rotonde moet rijden. We zijn eigenlijk begonnen met die rotonde bij Parasasa. Ja. En toen met die rotonde een suikertuintje. We hebben uitvoerig eigenlijk uitgelegd. Iedereen kan het weten. Ja, iedereen weet het. Maar nu heeft de rechter drie rechters eigenlijk, die hebben bepaald eigenlijk dat de uitleg niet meer geldig is. Ja. Dus ze hebben een compleet andere uitleg gegeven. Kijk, hun uitleg was bijvoorbeeld dat je eigenlijk voordat je de rotonde verlaat, dat je helemaal rechts moet gaan rijden. En dat hebben we niet uitgelegd. En dat is eigenlijk de Spaanse methode eigenlijk om een rotonde te rijden. Dus ik vind nu dat de overheid moet eigenlijk beslissen wat ze met die uitspraak gaan doen. Dus die verwarring eigenlijk kan niet langer duren, want de weggebruikers moeten eigenlijk duidelijk eigenlijk weten en hoe ze met een rotonde moeten rijden. En nu werd er gesproken over een turbo-rotonde. En op Curaçao is er ook geen turbo-rotonde, dus voor zover ik weet is de rotonde van Palo Blanco geen turbo-rotonde. Turbo-rotonde is de rotondes, bijvoorbeeld op Aruba die ze hebben, waar je een varkensrug eigenlijk hebt van beton. Die de verkeersstroom in de juiste banen eigenlijk. Ja, dus dan kun je niet naar een andere baan, dan moet je via een baan die afgezet is. Ja, en dat is een turbo, niet wat we hier op Curaçao hebben. Ja. Ik weet niet waar die rechters die informatie vandaan hebben gehad, maar ja, het moet wel duidelijk komen en volgens mij moet de overheid nu gaan beslissen wat ze met die uitspraak gaan doen. Misschien moeten ze eigenlijk aan cassatie denken, volgens mij, of in het belang der wet. Nou, ik ben geen jurist, dus er moet wel iets gedaan worden om die duidelijkheid te scheppen. Want er is niks zo vervelend in het verkeer als een situatie waarbij mensen niet precies weten wat ze moeten doen. Ze moeten gewoon 100% zeker weten, dit is de regel, hier moet ik me aan houden. Want als je onzekerheid in het verkeer hebt, dan krijg je dat iemand even wat minder hard rijdt of wat dan ook. En dan krijg je ongeluk. Ja. Ik vind het wel interessant eigenlijk wat er gaat gebeuren. Ik zou het zelf niet weten wat we moeten doen, maar ja. Het ligt eigenlijk nu aan de overheid om te beslissen. Het lijkt me het beste dat de overheid hier duidelijkheid over geeft. We hadden het er net al over. Je werkt meer dan 40 jaar voor de overheid op het gebied van infrastructuur. Rotondes, weet je, er is een mooi boekje verschenen. We hebben in het verleden heel vaak hierover gesproken. Maar hoe gaat het nu met de infrastructuur op Curaçao? Nou, het gaat niet in de goede richting. Ik moet eerlijk zijn. We hebben eigenlijk rond 2003 en 2004, we zijn toen in die tijd begonnen met een nieuwe stijl van infrastructuur. Met een wegontwerp dat modern is. Ja. Maar tegenwoordig hebben we weer bezig met de oude methode van 1970. Dat alleen maar een weg geasfalteerd wordt en er wordt geen aandacht besteed aan een looppad, aan een fietsbaan. Of een fietspad, niks. Alleen maar een strook asfalt tussen de woningen. Dat is geen infrastructuur. Dat is ouderwets. Dat is ouderwets en dat is eigenlijk van de infrastructuur van de derde wereld eigenlijk. Maar waarom? Laat het zo stellen. Er zijn plannen. We hebben ze ingezien. Wat je zegt, 2003, 2004. We zien prachtige presentaties van hoe het zou moeten gaan. En nog steeds zie je op Curaçao fietspaden die na verloop van tijd opeens stoppen en geen fietspaden meer zijn. Hoe kan dat?
Kijk nou, de overheid volgens mij heeft de beslissing genomen dat ze geen aandacht daaraan gaan besteden. Ze gaan alleen maar Asfalt is aan asfalt belangrijk, aandacht besteden. En ja, het volk heeft ook dan asfalt gevraagd en ja, dan geef je het volk asfalt. Hè. En de consequentie daarvan is dat er meer ongelukken gaan gebeuren. Omdat anders zeg maar aparte fietspaden zijn. Niet alleen maar daarom. De mensen gaan dan wel harder rijden. Hè. Ja. Dus, en nu schreeuwen de mensen om drempels eigenlijk te plaatsen in die buurten. Maar ja, nu is het al te laat volgens mij. Kan het nog verbeteren? Ja, het kan altijd verbeteren, maar ik heb mijn twijfels hoor. Zoals ik dat nu ziet, komt er voorlopig geen wijziging in. Het gaat erom omdat er een keer een minister komt die zegt ik zei daarnet, er moet een minister komen die echt verstand heeft van infrastructuur. Ja. En, kijk, ik loop al 40 jaar binnen het ministerie. Ik heb nooit een minister meegemaakt die eigenlijk verstand van zaken heeft van infrastructuur. Dus, en dat is het probleem. Hè. Die minister moet elke keer aan hem uitleggen wat infrastructuur betekent. En vaak begrijpen ze dat toch niet. Eigenlijk zouden we een minister speciaal voor infrastructuur moeten hebben. Ja, eigenlijk, maar je moet wel verstand hebben van infrastructuur. Ja. En de ministers die gaan naar Intertraffic en ze begrijpen er echt geen bal van, echt waar. Ze komen naar Curaçao terug en ze blijven eigenlijk die oude methode eigenlijk handhaven. Dus ook niet. Jammer, maar we blijven het in de gaten houden en we blijven hopen dat het goed komt.